Doel van Curaçao op WK blijft hetzelfde. Dat heeft de voorzitter van de Curaçaose Voetbalbond, FFK, Gilbert Martina, gisteren gezegd tijdens een persconferentie. Eerder deze week werd bekend dat Dick Advocaat niet langer bondscoach is van Curaçao, maar Fred Rutten zijn plaats zal innemen. Volgens Martina blijft het doel van Curaçao hetzelfde. We gaan naar het WK en het doel is om de eerste 3 wedstrijden door te komen en dan tot de beste 32 van het WK te horen. Van de CONCACAF-landen heeft alleen eerder Costa Rica de voorrondes doorgekomen. Dus het zou heel bijzonder zijn als het met Curaçao lukt. Hij noemt het een grote verlies dat Dick Advocaat niet langer bondscoach is, maar die heeft ervoor gekozen om zijn dochter bij te staan die ziek is. En dat begrijpt Martina. Hij is 3 weken geleden naar Nederland gegaan en daar heeft hij een goed diep gesprek gehad met Advocaat. Niet als voorzitter of coach, maar als 2 mensen, als 2 vaders. Iedereen weet, Dick kan heel hard zijn als het over voetbal gaat. Maar hij heeft een klein hartje dat hij opstapt als bondscoach.